Hallo allemaal, ik ben Wim Kools en ik heb vandaag Mark van Vlieberg uitgenodigd van de Sint-Bouwerschool in Oostburg, omdat hier een kerstkaartenactie is opgericht. Hallo Mark, Hallo. wil je hier wat over vertellen? Ja, wij hebben een kerstkaartenactie opgezet, zoals je zegt. Daar hebben we een poosje geleden even over nagedacht, van wat gaan we nu doen met de kerst. We mogen geen gewone kerstviering doen. In maart hebben we allemaal hard staan klappen voor de mensen in de zorg. En nu zien we de cijfers weer oplopen, meer besmettingen. En ik hoorde net op het journaal van straks kunnen de mensen in de zorg niet met vakantie tijdens de kerstvakantie of moeten ze eerste en tweede kerst werken. En toen kwamen we bij Serious Request uit en die doen een actie dit jaar voor de zorgverleners die strijden tegen corona. Dus toen dachten we, nou, daar kunnen wij als school ook iets mee doen. En dan ga je nadenken, wat kun je dan doen? Want je kan niet zomaar kinderen nu langs de deur sturen met koekjes die ze zelf gebakken hebben of zoiets om te verkopen. Dus wij dachten, nou, we maken per klas een kerstkaart. We hebben 10 klassen, doen we pakketjes van 10 kerstkaarten, die verkopen we voor €5. En de opbrengst die sturen wij dan door naar de Serious Request. Bedankt Mark, wat leuke kaarten en ik hoop dat ze snel worden verkocht. Dat hoop ik ook, dankjewel. Allemaal bedankt voor het kijken en tot ziens.